We gaan verder met een andere aparte verschijning, want het is namelijk alweer de 6e kandidaat in onze wedstrijd Vastelovensveerder van het jaar. En die komt, en dat kent ze ook huren, uit Maastricht. Oh, kloeten. Maurice Verheij is pas 51 jaar en komt uit Maastricht. Maurice ziet zich niet zozeer als een vastelovensvierder, maar als een grasechte vastelovensgek. Ik ben mijn familie voorzien vastelovensgekken. We hebben een kaart boven ieder jaar. Het is allemaal in het kader van met een muts op van mij meer. En allemaal oud kloeten. Wat bleef? Oud kloeten? Oud kloeten is gewoon... Oké, poging 2. Nou, oud kloeten is gewoon... En nou dicht Maurice. Oud fratsen uitholen, wat nergens op slijt. We moesten een hoop lol en plezier aan hebben. De ganse familie zit helemaal in een rol. Voor eur is vastelovend een groot spel. Met willekeurige passanten als figuranten. En Maurice zorgt ervoor dat ze met de vastelovend niks tekort komen. Voor eur is het dan ook logisch wem de vastelovensvierder of gek van het jaar moet weren. De eerste plaats, wie zou het anders moeten weren? Op de tweede plaats, er gaat ons een randje geven. En op de derde plaats, we hebben zoveel verplichtingen met sponsoren, promotors en vooral de sluitkutten en het groeselt die ons alle filmpjes aan de websites maken. Dus het moet gewoon. Tja, wat moest ze daar nog op zeggen? Ook kloeten, daar gaat het hem. Vastelovensvier voor mij is met een oude lomalaan en een muts op van mij meer. En een hoop oud kloeten uitholen. En dan na 3 dagen zeggen van wat heb ik nou eigenlijk metgemaakt. Maar wel een hoop plezier gehad en kapot. Oh, kloeten, als dat geen Maastricht neer wordt.